Geweldig, gewoon heel rap wij met het programma. Want we hebben zoveel leuke dingen ingestudeerd en die willen we regeren allemaal laten huren. Vanaf nu is het de bedoeling dat je allemaal gaat feestvieren, gaat metzingen, gaat dansen, polonaise lopen. En dan hebben ze een paar luiven uitgenodigd hoe dat gegarandeerd met gaat lukken. En de eerste daarvan is een Maastrichtse dame die het je allemaal kent. Mag je hier aandacht voor Angelina! Dank je! Goedenavond samen! Hebben we een beetje zin om te gaan jodelen? Ja, vandaag met z'n tweeën in een stapelbed en dan jodelt Geer erachteraan. Jodelie, jodela, jodelee! Dag opa! Van een ski-hotel begon te trappelen. Dus gaan we op een rondje met de waar ik niet van kan. De manager die had voor ons een oplossing bedacht. Eerst zag ik hem op zondag, nog een plaatsje verdiend vandaag en we gaan jodelen. Weer lagen met z'n tweeën in de stapelbed. Jodelie, jodela, jodelij. Op in de stapelveld of snappen ja niet meer. Hetzelfde lied op de ieder trappenland. Dus gaan we op een rondje en mocht u niet van kant. Toen manager deed zich toen alles zo excuseer. Dus hebben we veel ontstaan en vannacht heb je geprobeerd. En dan jodelen. Je lagen met z'n tweeën in een stapelbed. Jodelie, jodela, jodelij. Op in de stapelveld en slapen ja niets meer. Stapelgek vol dicht af aan dat bed. Maar achteraf